Aan tafel zit Douwe Koostra. Douwe die is verhalen vertellen van beroepsvakanties. Ja, hij hoort niks te doen. Hij is uit die beroep. Zo. Maar goed, dan had ik nog wel even nog. Maar goed, ik kom wel letten. Maar nou ja, wij hier te krijgen hebben hoor. Juist een joen dus voor een hele grote Ja, in de groot koortbeurs in het theater in Vrensier voor 200 mensen. ja. Groot toneel, sport, verhaal vertellen. Ja. En dan gaat het er even om die 200 man en vrouwen even voordelig te pakken te krijgen, zodat Jozef meenemen in dat verhaal. Ja. Dat is altijd wel een uitdaging. Ja. Dan praten we straks in 2 uur even wat verder over. Want we zitten nog een beetje saniteit om te verrotten. En ik zou zeggen van, en dan praat ik even door de korenbeurs en bij moest de doorst. En wat waarom doet je dit? Hè? Maar dat komen we haast nog wel even op. Maar wat haast voor u in het vet? Ja, ik neem je mee naar een ouderwetse Friese winter. Dat koning Roegbut Friesland nog goed in de kaken had. Buiten is het min 15 en binnen, aan de eind van de boeren van het dorp, zit een boer voor het citrusje. En hij had niks te doen. Want koud, sneeuw. En hij zocht vanuit dat citrusje de boeren oer. En hij denkt en hij mimet en hij komt tot een rare conclusie. Wie voor hen zei dat in het voorhuis wie de boerinnen de baas. Kop hals romp, het tussenstuk de hals weer gedemilitariseerd terrein. En achter weer de boerbaas en op het heem. Maar deze boer komt tot de spietige conclusie dat er nergens de baas is. Zelfs net in de bedstee. Hij is een Jan Pantoffel, hij zit onder de plak. De vrouw had minstens 2 broeken aan. En hij zocht door het rutje en hij denkt nou, hoe zou dat nou in al die orenhoezen van de boeren van het dorp was. En hij Rob Klaas, de grootfeind, die zit met de hand bij het potleert naar de kolenstutten te zien in de stal. Had ik niks bij de eind. Zei Klaas, doe je eens bij de dwarrendel, doe bellen staan en doe vreest, waar is de baas? Wil ik het antwoord weten? Nou, Klaas zei, maar kijk, die mensen zijn allemaal lastig vallen op een koude winterdag. Neem ik niks mee? Ja, zit de boer door, neemt zijn koe met appels mee. En is de vrouw de baas, dan deelt zijn appel uit. Ja, zegt Klaas, begreep ik, maar als de man de baas is, dan neemt ze 3 kerden mee, de blauwe, de zwarte en de witte. En als de man de baas is, dan maak je een kerd uitziekje. Even voor de harkers, een kerd is een medium hinder, hè? Net een pony, net een groot hinder, maar zo'n griende boer hinder. Zo tussen terug, dat is een kerde, K-E-D-D-E. Oh, zegt Klaas, nou goed, dus die hellen die kerden van stal in de winter, die sjoggen daar wel van op, want ja, wanneer ga je nou in de winter te keuren? Hij helpt een koer met appels in de kelder en daar gaat er. En hij loopt door die mooie poetste koperen bel. Nou, dan keert ontwikkelt hem staren aan. Hoe denk je hem dat gaat? Die ene naar de appel gaat er, oren gaat er uit. En de hinderke sjouwen mij en nemen ze een hapje van een vergiftige liguster. En die krasje daar wat door de sneeuw is, joh, maar heen, dit hadden ze er nooit beleven. En dan komt Klaas bij het laatste huis van de boeren. Hij pakt dat mooi poetste koperen beltje, knopje beet en binnen klingelt dat beltje. En hij had de knop nog net loslaten. Of klets, de deur zit diep en er zit een boom van een vent. Hij maakt een stap achteruit doen en omheen zien. En hij stelt de vraag die er bij alle orenhoesten. Ik stel het, waar bij hem is de baas? Ik, zegt de man. In telegraafletters, in chocoladeletters. Ik ben je de baas. Nou, Klaas zet de koer met de laatste abeldel en beschantelt door het paadje en zal de hinders uit de knoop heljen. En dan zei ze die man, wat voor hinder wil je ha? Nou, zet de man door mij het blauwe maar hij is nou net uitpraat. Of achter uit de keuken komt een vrouwelijk lood onstuiterend door de gang en die zei, nee, we nemen net het blauwe, we nemen het zwarte. Ik ger het al, zei Klaas, ik deel hier de laatste apel uit. En hij knopert de hinders weer vast en hij krasket door de broren in de richting van de pleats. En de boer zocht toch het citrusje, de uitslag van de enquête, al aankomen. De koer is leeg en er zijn nog 3 hinders. Moraal van dit oude Friese volksverhaal, gedeelde troost is halve troost. Het dorp smoort van de Jan Pantoffels.